Dat défilé is wat de eerste aannam door commissaris van de Koning Arno Brok, die bijstien water op burgemeester Kronen en ambassadeur Semasaka van Litouwen. Je luistert weer omdat het bataljon in Sienlaan aanwezig is voor een NAVO-missie. We zijn er natuurlijk op verzoek van Litouwen zelf en in de andere Baltische staten zijn we ook vanuit de westerse wereld daar aanwezig. Ja, en het is tweeledig. Je bent er natuurlijk om je gezicht te laten zien en op hun verzoek. En als het nodig is om het land te versterken. Onder de ceremonie joeg commandant Stam het bevel oer het Fries bataljon oer. Met het overhandigen van ons vaandel draag ik het commando over van 44 Panzerinfanteriebataljon, regiment Infanterie, Johan Willem Frieso. Zijn opvolger weet wat hem te dwars stiert de komende tijd. Nou, dat we doorgaan op de weg zoals die door de overste stam, de vorige bataljonscommandant, is ingeslagen. We hebben natuurlijk ook de volgende taken. We blijven aanwezig, in ieder geval voor 2018, voor ons bataljon in Litouwen. Daarom zijn we volop bezig om ons daarop voor te bereiden. En daarnaast hebben we als taak om in 2020, zoals wij dat noemen, op een niveau 5 te komen. Zodat we als een snelle reactiemacht in de vorm van een bataljon kunnen optreden